beetje vuur, een beetje water, een beetje Je moet een beetje kneden dan. leden en dan Dan moeten we de pepernoten van maken. wat pepernoot van maken en stukjes snijden, deed ik. En op het blad leggen. En dan in de oven. En dan heb je hem. En dan mag je proeven. Dat is lekker. Kijk, hier zit pepernoot in. Kijk maar, daar is in. Lekker. Zie je? Ja. Pepernoot. Dat is samen met mama gemaakt.